Loop maar op. Zit een bier zo in? Ja! Voor die vrouw. Is voor mij. Voor die vrouw. Voor mij. Ja. Oh. Oh, daar gaat er. Goedemorgen en hij een mijvlog. We binnen in Oostenrijk-Sul. Waar ben je ons altijd op wintersport? Wie ben je nou voor het eerst? In de zomer. We hebben juist hier wel een beetje hier op straat wat omstruint, maar verder nog net voor het west. We zullen Joet in een gondel naar boven. Dus naar de skipistes waar Gis niet is. Het is al shit. Ja, ik denk dat het hun het schenken. Helemaal er bovenin. Ze draaien al, hè? Al je liedjes. Ja. Dus we zullen eerst even ontbijten. Een frühstuk, heet dat? Zaak is dat zo? Frühstück. Ja, frühstuk. En dan gaan we naar oben. Gaan we naar boven. Dus, heb ik alles? Kaartje hartstikke jou? Wij gaan even lekker ontbijten. En we nemen je Joet bij mij. Via het net te abonneren en te liken. Hier hebben we een plakje. Zeker eens wat voor lekker eten met Chiroja gaan. Oh, roosterballen. En dan met wachtje totdat er wel heen komt. En op Ziet er al je goed uit? Ik ga lekker op Ja. is dat brood. Nou, we gaan lekker ontbijten. Hast je de Zo. zalm en een broodje met ham. En heel druk zalm. Oh, lekker. Nou, lekker eten jongens. Rita. En we zijn onderwijs naar de skilift. Oh, dat We gingen gisteren al even zien. Dit is de oude. Oh. Volgens mij, ja, hier gaat er vroeger vanuit. Oh, en dan hier was zit het een naar heksenwasser op. heksenwas. Ja, dat is boven. Waar waren die zien? Oh, zo zijn we in die mooie spiegels zien. Kijk, in die race. Deze zit naar binnen, die zit naar buiten. En als die daar insteekt is, is het heel lang. Laat me eens even zien. Hallo. Zo raar. Oh, wow. Als je dat zegt. Oei, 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 oei. Heel lang was je erin. En dun. We zijn een kaartje hebben voor de gondel. Dan moeten we daar aan omheen. Dat is een naaien. En nog een bieter in de zaken met mij. Oh, dat is wat lastiger van hem. Oh nee. Ja, ja. Oh, dit is een hele makkelijke. Hop, hop. Dan ben we bij de skilift. Ja, kijk maar alleen op een bezem, jongen. Mijn bezem staat je. Loop maar op. Zo laat je er juist op hè? Nee. Oh shit, wapenrijden. Oeh, shit. Ons laat dit vol met sneeuwzaken. Hoe zien we hier nou samen? Nee, maar Tja, kaartje. hoe zien we hier nou samen met die sporen om? Ja, heel zwier. Dan ben je wel burg geweest. En nu is het maar een liet skiethandje, hè? Ja, maar we Gisteren al rennen. Ja, man, hij. Oh, daar hebben wij. Oh, daar gaan we zaken. Dan gaat hij dan stilstaan als er hier is. Nou, als je gaat heel langzaam. Dan gaat er even van die grote snelle baan hoor. Die kabel zit onder de rede wiel heen. En dan gaat er even van de kabel hoor. Dan gaan ze wat langzamer. Dan dan komen- boven al die lichte cheltjes, die drukt hem er doorheen. Dan zit hij er nog wel langzaam en daar wel snel. En dan gaat daar aan, sure. Maar misschien een jouw naam met plangas. Zie je het wel? Hoppa. Nou, gaan we in het volgende bakje straks. Zit een bier zo in? Voor die vrouw. Is voor mij. Voor die vrouw. Voor mij, ja. De heks, de heks. De biersem is voor mij. Bedankt Jelke. Waar was hij? Maar ik dwang net zo snel. Nee, dat is geen keuze, want we kunnen net langzamer dan. Nee, dat is niet leuk. Wat hoort dat ik zo lang voor boven ben? Hè? Maar als dan op kabel zit, dan denk ik van oh, het is eigenlijk net heel snel. Nee, als die de vernis- alleen nou even en daarnaast dat we vliegen, Dan valt het al. In het begin is even gassen. Maar dat valt ook nooit, hè. Sure, dit is het. Echt dit hè. Dit Valt hè. dat toch? Ja. Nou, dan gaan we. In de zomer omheen naar de Heuensalver. Dit is leuk, joh. Was ik steen? Ik heeft de vrees. Was steen? Dit is, had Hilde nog nooit meemaken natuurlijk. Oh, deze bakjes is sleerjak. Hou die maar vast. Maar is dat wel even zaak, hè? Echt?
Dit is mooi, Hilda. Zit we in de skilift? Ach, Wat is dat? Hij heeft naar muziek. Hi! Dit is nog steeds Hele muziek. ja, dit is de daaldaling, die gaat dan keihard. Ja, dit is met mijn lievelingsuitdaging dus. Oh jongens, ik hoop dat de skis onderkomen. Dat mis ik toch stiekem wel een beetje. Ja, ja. Nou, ik ga de draagzak maken, dan kan Hilde maar mooi boven in de draagzak als ze wurg wordt. Bijna mij is net zo volle wurg, denk ik. Maar hier wel past. Hier wel past. Ja, wel, van bij mij het ook wel, maar ik weet niet hoe handig dat het boven is. Nee, want dan moet je die hult in alle. Nou, en Hilde kan wel heel stukjes erin halen. En met de draagzak bij mij. En hij kan wel eens even tillen. En dan stil, dan gaan we. Alles zu uns. En dan kan ik wat tillen. Zo, dan rent ik hier omheen met de berg op heen. Ben ik met Guy. Der rechte Oh ja, hoi. und der Hoi, rechte guide. Ohr. Oké, guys. Maar dan straks even naar beneden, dat gaat snel, denk ik. Zo zaken, daar rent hij in. Oh ja. Dat is weer. Maar als we straks naar beneden gaan, gaat dat sneller? Nee, ik had lekker gehad. Daar komt zwaai. Daar? Daar komt zwaai. Daarboven. Dus hier, daar heen. En dan kan ik hieronder daar, bij het lidse paardje. Maar ik kan ook die bult heen. Echt weer, Leomi. En deze dik, die gaat dan zeker naar dat oor, denk ik. Ja, dan kun je dan ook nog longens rieden van me. Dat houden ze skin van me. Jongen. Tjus, zaken nog bij me aanbieden. Het middenstation en dan zus je verderop zus nog redengondels. Oh ja. En die gaan dan helemaal naar de huiszaal erboven. Maar we kunnen eerst die wel even zien. Ja. En dan kunnen we aan nog wel in heen. Denk jij dat de heksen was? Dat denk ik echt, maar dat weet ik niet zeker. Maar we hebben zien. Maar we zien nog nooit in de Zomerwest. En winter zit dat bennenboards plakken net. Vetter. Oh, ja. Zo, daar ben bij aan het zwemmen. Ja, hier. Ja, nou, hier gaan we nu van u weer in. Yes. Wij gaan dan niet daar weg. Ja, en dan, nee, dat hoeske. Daar komt ze, daar zit een redengondel. Dan gaan we daar weer omheen. Maar eerst weer hier en hier is het nog heel mooi. Ik ga die... Dat gaat je snel naar beneden leven, hè? Die draaft je naar beneden. Mamie, we gaan nou iets van mijn stoel uitviest. Oh, die is zo verdrietig. Oh, daar valt het doek. Het doek valt. Het doek valt. Wat dan? Ja, dat is net een toneel. Oh, de draadzak. Het doek valt. Ik denk, wat zei je nou? Nu was het weer iets theatraals. Ja, ik denk, Ja. daar moet een toneel staan. Hé, deze keer net een boordje, jurk. Oh, is de zwembroek aan maar nog zaken? Men doet de kwartenbroek aan hoor. Nee, maar ik kan niet de sproek komen. Ja, maar als wie het bent, dan best wie het. Oké. Nou, dan draai misschien wel even naar. Dan ben je naar de andere kant. Ben je wat varen, Hilda? Varen, denk ik al door de groep. Ja, die oren zit meer wet. Er komt wel meer wet erbij, nou, maar het gaat nog net zo vlot. Vlot. Het gaat nog net zo vlot. Wat ben je in slap, jong? Je mist een mij gewoon erop, hè? Ah, piraten. Er zit een meer water in. Ja. Ah. Het staat voor de groen. Ja. Nou, let maar zien, zaken. Rennen. En erop springen. Oh, Shaki! Cool! Ik kom niet. Oh! Nee. Oh, denk erover dat net zijn holle kruiskant. Ah, denk erop! Beter? Wees dan net duizelig, zaken? Hij is maar heel op orenskommel. Zo, je vetter, Hilda. Dat is mooi. Oh, dit is drinken, het is gewoon drinkwater. Wauw. Een waterval. Maar wat brecht je? Wat brecht je? Viel maar eens. Oeh. Wetter, hè? Lekker. Hij heeft er niks, joh. We droegen het wel weer op. Jet zet even een oorbroekje onder in, want het is hier toch wel heel erg mooi waar bovenop het bed. Zat je hem sjoggen. En je hebt al die mooie activiteitjes voor de band. Is het lekker, Hildo? Het is
heerlijk, joh. Waarom denk je? Wow. Hij is zaken. Zaken die is daar ook maar een sluisidee aan de gang. Ja. En die krijgt een zin. Wat doen we dan? Spieten. Ja. Blunt. Naar hier. Ja. Oh, kom hem. Oh man. Oh, mes. Blunt. Ja. Nog een keer. Blunt. Wat hou je hier beneden? Oh ja. En wat is dit dan? En viel is gewoon lekker wetter. Lekker fris. Oeh, lekker fris. Die sluit net zo goed aan, hè? Nee. En doe maar hier, want nu ik die oren hier. Serieus, hoe Oh. snel het je gaat. Goed voor. En maar die oren nog niet. Welke dan? Wat is ze? Ja, dat is al helemaal. Hier gaat het al hier. En dan staat daarheen. En dan rent het in dit mooie vierwerke. En dan gaat het hier langs. Nee, Hildo. Hildo het best aan het waan. Steentjes gooien. Oeh, plons. Oh. Zaken gaat hem al even omkwijt. Ik kom uit die maaien. Oh, dan maak je wat trot wetter in, hè? En dan kun je zo trot gas. Wij moeten niet wetten, pap. Doe net? Nee. Oh, vind je het nog een beetje fris? Nou, mast wel. Ja, nou, nee. Zo, deze dat niet zeggen. Die gruppen nog niet zijn. Die liedjes maar gewoon rustig op erin. Dan valt het wat af. Ja, het is zo'n held, hè. Lekker warm, zeker? Nee. Kom. Nee, los. Zo, dat is al. Zo, kom je maar los. Oh ja, dat is zo lekker. Maar even wennen, hè? Alleen het is net het warmste wetter wat ik ooit verloren. Nee, maar we zijn ook in Oostenrijk. We zijn net in Kroatië. Wel, justje is een verschil, no? Gewoon rustig stappen. Dan kun je een beetje veel als je de voet zegt, dan gebeurt er niks. En dan denk je, oh nee, dit is de scherm, 60 voertuigen zoals dat. Zie je, we hebben stukjes gas, ik heb waar wel op staan. Is dat? Beetje goed uitziet. Zit er boven, naar de boven zit er een blote voetenpad. Oh. Hier naar boven. Nou, dat wordt misschien. Je bent bij mij? Jazeker. Ik hoop net dat ik erin koekel. Als je van die maakt net verluid. Voor een zwembroekje, hoor. Net veel GPS. Oh ja, oh, dit is wel leuk, ja. Ja. Dat is heel leuk. En dan kun je de stentie laten. Nee, je moet er bovenaan beginnen. Maak er niks uit, hoor. Doe maar een rondje om. Begin je maar. Die mengen die kan ik. Best. Nou, dit lijkt wel een beetje op Pakers zien. Blote voetenpad. Oh, ik ga echt een lege sjen. Lekker. Ik ga echt een lege sjen. Ja. Hele grote stap is dit. Hele grote stap. Dat is die, nee, pas met deze. Oh. Oh, kunnen we daar nou een shot zaken? Hoe werkt dat? Nee, Je los? daar zit ik eens nou helemaal door. Oh, jeetje. Zet mij daarboven eens helemaal. Ach jong, ik ben er al langer dan net. Nee, dat is het maar lang net. Dit is wel leuk. Dit is superleuk. En hier zal ik denk nog naar beneden, hè? Best, doe maar. Oh, dit is moeilijk. En maar zoals je hoe mooi uitzicht dat we gaan, joh. Bergen, gondels. Ja, ik heb net hier. Hij wordt jacht over een gondel snel. Oh ja, dat doen we. Wow. Weet je? Hier aan de kant van die vrouw. Ja. Oh, hier is lekker vallen. We hebben hier dan. Vallen er stien. We hebben hier een stier. Nou, net, die er net. Hier los. Je bent wat jipper, hé. Oh, je is het watervaltje weer. Zullen we het hebben dan? Ja, dan gaan we naar huis en heel dan. Nee, wil je dat, hè? Jazeker, dat is. Oh, ik weet wat er nou bij de gondel is. Wat dan? We zaten niet goed, je hebt er meteen niet uit. Ja, dat wist het ook wel mooi aan, hè?
Tja, dat gaat er in en zit hem dit er die. Die gaat er dan in en zit hem dit. Precies dan gaat er precies. Nou, kijk, die gaat er weer in, gaat er weer in. Ja, Nou, straks. dan past het heel dit, hè? Of zit het er volle boven? Zullen we het meer op ziekje? Ja, maar wil je wel, hè? Jazeker. Hey! Oh, dat is voor Ildo ook wel leuk natuurlijk. We zijn helemaal boven weg. Dus Lekker, hè? Hey jullie! Wie weet krijg daar, dat weet wat je hebt, dan had ze wie het kon. Oh, en niks. Ik ga nog wel droegspul doen nu. Nee, is mij heel net handig in. Steentje ben met de glad veel op. Glad? Ja. Dat is toch wel iets kut. Glad. Zo, kom je maar los. Ja, we gaan even ergens wat drinken. Ik heb allemaal weer via de bordje. Ja, goed zo. Wat doe je dat zo flink, meid? Ja. Ja, ga dan maar opstaan. Niet waar? Hoppatee. Stop. Kom gauw op die grote steen. Oh, die. We zijn er. Hey. Als de sluis omheen, dan komt hier weer water in. Die of die? De middelste. Ja. Ja, daar komt water hoor. Oh. Zie je wel water, jongens? Ja. Gaan we water. Klasse, Sjaki. Als we zien, als een hele waterval maken. Oh, nou weer weer op. De huis er even omstroept. En dan zullen we in de redengondel, nee, de hegere bult, zeg maar, naar de heus zelf. Dan gaan we nog ziekje nog even wat heger op. Ja, heus zelf. Tjoe, dat is alweer een bakje. Dan gaan we helemaal omheen. Hey. Helemaal naar het hoogste punt. Waar ben je al? Ja, en dan gaan we maar weer omheen. Ja. Hier komen we bij. Zaken. Wat is knap, zaak. Oh, wil wachten. Mag je nog niet? Hast de skis om mij? Nee. Oh, die kunnen in dat vakje, hè? Welk vakje? Nee, die vakjes onderdoor. Daar is de skis in doen. Ja, Ik heb van die mama 18. Nee. Ja, ik ben 8. ja, ze hebben het in die oren zeg ongeveer. Ja. Denk je weer? 1 en 2. Dat is wel. Maar hij heeft Hildo kunnen ze afvallen. Want hij heeft een Hildo in de pizza staan erachter. En valt het uit. De gondelbloot wordt jocht. Echt? Zo, daar zitten we dan winters altijd in dat gebouw. Het is een Het piekenrestaurant. Het piekenrestaurant, ja. Oh, dat daarachter. Nee, daar beneden. Die, daar. Maar een brunnendak. Daar zitten we dan winters altijd. Dat is dus verzamelplak. Alweer mijn hele groep binnen, dan is daar altijd wel een van de families zitten. Zo, dan ben ik heel volle. Oh, heel lang rennen. Poeh. En we binnen poppen. Dit is net een heel huis ding. Nee, ik kan hier namelijk net terug op staan. Ik zit hier wat kikker. Hopla. Zullen we even zien wat voor mooi uitzicht er weer haalt dan? Ben wat het hoogste punt, meid? Wowies. Kijk eens wat door die verrekijkers zit. Oh ja. Is dat echt een kopie? Dat weet ik niet. Cool. En, zus wat? Nee, ik wil niet in rust. Oh, oh. Ik denk gewoon buis. Wat voor dikke. Als je een keer ziet, als dan de ene zus, Oh, dat zit er onderop. zit dan in die berg, dat is de Saftside Dell, die is 2400 zoveel meter. Koning. Oh, wat grappig. Die is 2300. Ik word over de kant ook even zien. Sheriff, maar zien zak hoeveel bergen op de achtergrond nog staan.
Wauw. Jee, is een zwembad. En liet ze mini trampolientjes zaken. Daar. Tja. Goed, zo zaken dus bergen beklimmen. Dat is een beetje skeversteen, denk ik. Maar de orenvoert misschien. Ja. Doe het beter, Hara. Klasje, jongen. Pak storentouw beet. Yes. Nou, dat is toen nog wat lieds veel dan. Dat kan net. We hebben er niks gehad. Ik vind dat echt wel een mooi plakje. Mag ik die haaien? Was dit? Ja, nee, ik ben wel wat zaak. Oh, dan ging die net omheen houden, maar... Ja? Nou, is het ja, toch maar. Nou, eng. Enger. Wat leuk. Zo, kom je maar bij zaken, Hilda. Als jullie daar Hilda alleen nog was, ik het wel helemaal zo. En dan hebben we hier natuurlijk het uitzicht echt nog even zien. Richting Seul. Even zien. Daar. Wauw. Nou, dit is toch wel een schitterend uitzicht, jongens. Je staat echt al hier orendwarpjes zaken? Dat ligt hier stil. Ja, dat gaat er wel. Hoe is die stil dan? Zo hier een pluim zetten of zo. Nou, zullen we drinken, jongens? Ja. Dan zet ik nog liever aan op dat ding. Wat binnen zitten? Binnen? Binnen. Het is toch lekker warm, man? Ja, maar daar zit ik wel die paragliders. Oh ja, dat is wel leuk, ja. Nou, ik heb wel. Best. Ik was op een groensje. Dit, hier op een groen. Hier. Zie, dus dit draait nou. Draait heel Kijk, langzaam. straks daar. Ja, dan kist draait roetjes. Heel langzaam. We zitten nu hier, dan zitten we straks daar. Ja. Je houdt het al een mooi plakje voor zoiets zegt. Hier. Nog hoor, ja. Nou, grappig, hè? Een draairestaurant. Ik denk dat ze zo die kant op gaan, zagen. Dus als je naar een wimpeltje jongen, daar is je net zo goed zien. En als die goed waait, dan gaan ze, denk ik. En daar zit ik zo'n wimpeltje weer onder dat hakje. Is dat? Oh ja. Dus die zijn beide wel wat dwaarmatten. Maar het wordt wat wien in het ziel, hè? Want dan gebeurt er niks. Ja, als de wind van naar de achterkant komt, dan zul je ze nooit opstijgen, lijkt het niet. Zij staan. Ja. Lekker pop. Is er zo'n toast? Is er zo'n zin in drinken, meid? Heet koud, heet dat. Denk ik. Ja, koud. Ja, maar ik zat wat water, daar krijg je zin in drinken van, hè? Tjus, zak. Van mij is een beetje toast, Jelke. Nou een beetje aan Hildo? Zo. Lekker. Hé, dat is mint. Ik heb een de hele dag. Ik wil het toch zo in. Nee, met het in. Doe ik eens een deel meel dan en hij het cola, maar dat mag me net gaan. Doe met hem te mal. Vrouwen. Hetzelfde. Hetzelfde. Tjoch. Zaken. Zaken tjoch. Het is zo. Hij die tjoch. 2 handjes, hè? Goed zo. Nou, ik ben het zaak. Ik denk dat dit uw tafel aan sabel draait is, dan kunnen ze net in een machine. Hey. Denk je dat? Nou, als ik gewoon je hinderste neer. Ja, dat is echt zo. Dat ken ik wel. Het wordt maar en het wordt maar. En maar eens opletten, dan ben je aan een krek toilet, zo, hè? Ja. Ik denk net dat het een wutzaak van. Waarom is de bril weer op? Ik denk dat er te weinig wiest zit, hey. Dan kent mij het. Dan is het te gevaarlijk. Dan gaan ze naar een oorplakje en smitten daar weer uit. Ja. Oh, dat is wel jammer. We dachten dat we hier een gouden uitzicht hier in mijn paraglider, maar helaas, pindakaas. Mama, heb Gerrit aan mij of Gerrit aan net mij? Want ik steek maar één voet erop. Nou, dan gaat in de ene voet die blote steen en in de andere voet die gaat mij. En dan staan in de spagaat. Oké, dat ga ik dan. Oh, dat is Oké. jammer. Ik ga net zo botten snel, ja, dus het haast heel lang vol. Totdat, dat is net liever gedaan met best, hè. Ja, haast maar hier op mij, hè. Ik ga Ik wil stiekem. hier wel opstaan. Right.
Nou, de beste op mijn weg. Telt er nog meer. Ik ken het al, hè? Hallo? Ben je vat heel dan? Verdikke. Ja, we moeten even het eten bestellen, jongens. Oh, ik hier er. Tada! Is het lekker, Hilda? Dit kan mooi zijn. Ideaal. Oei. Maar weer een keer het kerkje hebben zien. Oh, kijk, je bij de doorlenstje. Oh, dan maak je er net in, zeker. Tja, wel iets kerkje, Hilda. Waar is hij nou, waar ze het? Zo het Kiwi net eens, man. Was je daar? Rugvarus. Is dit zwart? Nee, daar. Oh ja, ik denk al. Even de zwarte piste op, zie je. Wie Jelke zien doop, die vonden dat toen best wel spannend. Toen konden nog net zo lang skiën. Of eigenlijk nog net echt skiën. En toen zei Onne Wouter, een kameraad van ons, die zei voetendrechts van, nou, je maar even deel. Maar je had het ding. En heel eerlijk, Jelke, zag ik even wachtje op. En heel eerlijk, Jelke, daarna wist wel hoe die angst had, hè? Toen werd het klaar, dus het had ook nog een zwarte piste die weer nog steiler als dit. ja, eigenlijk is reet het mooiste om te skiën. Ik zwart dwak prima, maar als het echt even lekker mooi skiën was, vind ik toch reet het mooiste. Ja, hier goes dan vanaf. Hier naar beneden en dan daarheen. Vooral dit eerste stuk is heel stijl, hè? Ja. Dit stukje, tot het eerste Daar punt. beneden nek. Ja, nou, En daarna gaat dan ook nog een heel stijl stuk. dat is dan net leuk. Nee. vind ik wel leuk. Ja, Zie, daar is een paraglider. maar ik wil je niet afstijgen. Nou, ze stijgen net op. Ze dalen al. Ja, dat bedoel ik. Oké. Wat is al omheen? Maar ze gaan net omheen, schat. Ze gaan naar beneden. En we gaan weer in de lift. Naar beneden. Eerst naar het middenstation. En daarna naar onderen. En dan zit dus dijken in Sul op de Heuszaal verdrek alweer op. En dan maken ze nog even zo'n Jorrit Sieloen rieden richting Broeksterwaard. Hoi lief. Hey, hoor zo. Hoppa. Die. En nou, meesterin. Vanuit dit bordje. Hè. Ja. Denk je? Uit, die kom! Zullen we hier letten? Nee, maar dan kun je alsnog in. Oh, Nee, niks. Niks. Dan zei je, maar hij Nee, is mij. sst. Oh ja, dat zei ik. Ja. Maar het ook mij? Dat is wel uit. Denk je wel, Shaki? Zit daar, baby. Je is opstijgen. Oh ja, shit. Oh ja. Helaas. We dachten even een mooi shot uit binnen te gaan, maar helaas pindakaas. Hè? Oh, daar stijgen ze ook nog op. Ja. En vleien en para. Ah ja, als maar je vleien zit, is wel leuk, toch? Je zullen wij zaken? Zo. Ja? Dat is toch dat dietje daar? Ja. Vlak bij het wetter. Nou jongens, we zijn bij onze auto. Kijk ze nou om auto een keer. Het weer mooi. We gaan nog een hele leuke dag hier in Oostenrijk, in Tirol, Sul. Dit is onze tussenstap. We gaan nu terug naar Broeksterwaard. Dus nog even een ontloeren in de auto. Ik denk zo'n, nou jongen, dat zien we wel, denk ik. Dat hopen we. Ik hoop dat het net volle langer is. En dan zit dus vakantie er weer op. We hebben een prachtige tijd in Kroatië. Oh, je hebt nog een week tussen. Ja, maar het is sportvakantie. Oh ja. En nog een hele prachtig mooie dag hier in Oostenrijk. Ja, we gaan genoten. Ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chill op te downloaden voor op die tablet als telefoon. En naar je chatvlog. Hey, hoi!